Nee, we zijn een beetje rustig met de clips. Maar we hebben wel 2 weken terug een nieuwe single uitgebracht. Die hebben we net gedaan op het podium. Lekker vlot, up tempo. Ja, maar het is, ik denk dat we tijd is binnenkort voor een clipje. Want dat schiet er de laatste tijd een beetje binnen. Hoe komt dat? We zijn niet zo van de clipjes eigenlijk. We hebben door de vele dvd's en we hebben misschien wel al 50, 60 clips. Ja, en we hebben alles al gedaan en alle onderwerpen al aangesneden. Dus op een gegeven moment denk je van, eigenlijk is er wel genoeg eigenlijk. Ja, want jullie waren in 2003, 2004 waren jullie de eerste die clips maakten in bijvoorbeeld Mexico. Om maar even iets te noemen. Ja, dat klopt. Maar die sponsor hebben we niet meer. Nou, ik bedoel, dat was voor die tijd vernieuwend en heel bijzonder. Ja, dat klopt. Toen waren we heel goed bezig. En we hebben een aantal keren over de wereld geweest met een aantal van die mooie dvd's, dvd-boxen. Maar ja, toen maar, we wachten nog weer op een sponsor.